Welkom bij Iedereen kan haken. We gaan vandaag stokjes haken met de rechte zijkant en dat betekent dat je niet traditioneel je werk draait met 3 losse, maar hoe we het dan wel gaan doen, dat ga ik je nu uitleggen. En we gaan ook de onderkant met een rij vaste doen. Als je nog niet echt veel haakt, dan is het wel handig om dit aan te leren, zodat je altijd als je een dasje maakt dat je rechte zijkanten krijgt. En dat komt gewoon doordat je niet die 3 losse haakt op het eind, maar ja, hoe je het dan gaat doen, dat ga ik nu uitleggen. Je hebt dus nodig een bolletje wol, maakt niet uit welke, als je een dasje wil maken, een schaartje, haaknaald nummer 10, nou dit is nummer 8, sorry, dit is haaknaald nummer 8 en haaknaald nummer 6. En dan begin je met een opzetlus en dan pak je eerst de grootste haaknaald en daarmee ga je 25 losse opzetten en dan heb je ongeveer een dasje van 20 centimeter. Dus 25 losse met haaknaald nummer 8. 1 2 3 4 5 6 7 en als ik bij 25 ben, dan zie ik je weer terug. We hebben dus 25 los opgezet en dan verander je je haaknaald van nummer 8 naar haaknaald nummer 6 en dan gaan we de eerste rij van het dasje gaan we gewoon met vaste doen, zodat je toch wel een mooiere, kijk wat de voorkant is, een mooiere onderkant krijgt. En doordat je eerst met haaknaald nummer 8 en nu met nummer 6 gaat, is die onderkant ook niet zo moeilijk meer, want soms dan kom je gewoon ja, dat het net te vast wordt, maar doordat je nu gaan we dus vaste maken met een kleinere haaknaald in lussen met groter, dan heb je ook geen last meer en het ziet er toch heel mooi uit, want dit heb ik ook met haaknaald 8 en daarna haaknaald 6 gemaakt. Dus 8 voor het opzetten en nu gaan we dus een vaste maken, slaan we er 1 over en in deze beginnen we met een vaste. En je ziet al hoe makkelijk dit gaat, omdat die lussen lekker groot zijn door haaknaald nummer 8 en alleen maar deze hele rij met vaste beginnen. En dan is dit het resultaat van de vaste en als je op het einde bent van de toer, dan zie ik je weer terug. We zijn nu op het einde van de toer en dit is dus de laatste steek met vaste. En nu draai je je werk niet met, als je met stokjes begint, met 3 losse, maar je haalt je draad iets losser omhoog en dan draai je al meteen je werk. En nu sla je je draad om en die haal je achter de lus door. En dan begin je met omslaan en je haakt een losse. En dan ga je insteken in niet in deze, niet in de eerste, maar toch gewoon in de tweede. En we gaan nu beginnen met stokjes. En omdat je al een toer vast hebt gemaakt, is die toer vast, stokjes ook wel makkelijk hoor. En je ziet dadelijk pas het resultaat van de hoeken als we hier weer zijn.
dit is de laatste steek, dus omhalen en in de laatste steek wel even een dubbele lusjes. En dan gaan we nu weer het werk keren, dus je gaat een beetje het lusje omhoog trekken, dan keer je het werk, dan sla je je draad om de haaknaald en dan neem je die draad om die lus mee en dan neem je mee naar voren en dan sla je hem nog een keer om en dan hou je even je duim hier wel bij die 3 steken, want daar moet je helemaal doorheen. En dat is niet altijd even makkelijk. Zo, 3 steken en dan ga je weer omslaan en dan ga je niet in deze maar in die tweede gewoon een stokje maken en dan telt deze mee met het stokje en als ik dadelijk op het eind ben dan zie je weer hoe ik het werk keer. We zijn nu op het einde van de toer. Kijk, dit is nog een stokje en dit is het beginstokje, dus nog een keer een stokje op een stokje en dan gaan we weer omslaan en dan gaan we die mooie rechte hoeken maken en dan pak je dit lusje, moet je misschien even meehelpen hoor, met je duim en dan heb je nog een lusje nodig van dit stokje en die pak je hier weer op, dan heb je 2 lusjes en daar ga je met je haaknaald doorheen en dan weer omslaan en dan weer door 2 en dan weer een keer omslaan en dan weer een keer door 2, maar we gaan hem dadelijk nog een keer oefenen en dan is het net of je een stokje hebt en dan heb je hem heel mooi zo, eigenlijk zo recht. Dan ga je weer het lusje omhoog trekken, je draait je werk of je keert je werk, dan omslaan en die draad ga je om die lus heen en dan ga je weer omslaan en dan ga je weer door deze 3 en die moet je vasthouden, want anders kom je niet er doorheen, door deze 3 en dan heb je weer omslaan en dan ga je in de tweede, niet hierin maar in de tweede, een stokje maken en dan wordt dit weer je eerste stokje, maar normaal heb je hier 3 lussen en dan krijg je altijd gaten in en nu niet en deze maak je weer af, deze toer met stokjes en dan zie ik je weer op dit einde, zie ik je weer terug. We zijn nu weer op het einde van de toer. Dan pak je weer het lusje op, het bovenste lusje. Nou, je moet een enkel lusje hebben, je hoeft maar 1 lusje hiervan te hebben. En dan pak je het lusje van de zijkant, zeg maar van het beginstokje. Dan sla je weer je draad om de haaknaald. Dan doe je door 1, door 2. Even kijken hoor, nee, je moet eerst het draad om je haaknaald, sorry hoor, draad om je haaknaald, om het lusje, om het tweede lusje, dan door 2 lusjes, dan omslaan, door 2, omslaan, door 2. En dan heb je weer een zijkant stokje, dan weer een beetje losser en je weer keren en je ziet dat dit gewoon al een heel mooi stokje is. En dan ga je weer draad om je haaknaald en je draait hem weer om, zodat je weer 3 lussen hebt en daar haal je weer je draad op en dan ga je door 3 lusjes heen. Het is altijd heel eventjes een beetje lastig, maar je hebt dadelijk echt mooie rechte hoeken. Dan met de draad om, niet hierin, maar in de tweede. Zie je hoe mooi die hoek of die zijkant wordt?
Kijk, hier heb je gewoon een rechte hoek. En zo maak je dit helemaal af. En dan heb je gewoon, ja, je kan sowieso nu veel beter een begin maken. Gewoon een grotere haaknaald, eerst een rijtje vaste en daar zet je je stokjes op. En als je deze zijkanten zo doet, dan heb je nooit meer die grote lussen en die lelijke kanten aan de zijkant. Ik zou zeggen, bedankt voor het kijken, graag duimpje omhoog hieronder en abonneer door te klikken op mijn foto. En ja, bedankt voor het kijken en tot de volgende video.